letterlijk oerrol auto's. Sasjocht Peersens Moddergat eruit op een mooie dag. En Sasjocht de oeren in Moddergat de nooit. Inwoners van het dorp en het dwarsbelang binnen kleer met de parkeerroelest op mooie dagen. Het is nou rustig, maar als je op een hele mooie dag komt, nou, dan staat die rally vol. En dat jouw oerlest voor de bewoners. En dat had wel wist dat even verder op die kant uit. De staan ook al die ouders. De boer kon net op zijn land komen. De meesten konden net passeren. Het jouw ook verkeersonveilige situaties. En er ben gelukkig nog geen ongelukken gebeurd, zover we weten. Maar ja, dat willen we echt voorkomen. De handhaving van de gemeente had kwartlien een aantal bekeuringsuitskreun om foutparkeerders. Maar ook dat helpt net voor het dagelijks. Om mogelijke ongelukken voor te komen en de oerlest in te gaan, is er een parkeerplan maken. Het voorstel wat wij nog maken gaan is dat het bestaande parkeerterrein hier bij Ikemooi dat uitbreid wordt. Dat hier op de reddingsbootreed parkeerplakken maken worden voor de recreatiegasten en de vaste bewoners. En dan bij de Genalenfabriek dat daar ook parkeerplakken maken worden aan de zijkant. En het schelpenpaard wat erin wat verbreiden en verfraaien, dat het een goed wandelpaard is. En dat ik weet dat je daar net maar een auto parkeren moet. Het plan is in eerste instantie opgesteld door het dwarsbelang, maar zal in kwarten presenteren worden aan de bewoners, als het om de maatregels werken. Zo gauw mogelijk willen wij met de bewoners importeren hoe dat plan en hun ideeën en inbrengen jaren en meenemen in het plan, zodat we een gedragen plan hebben voor de bevolking.